Weet niet hoor. Ik had me toch een heel ander type bij jou voorgesteld. Lucas is echt fantastisch. Oké, hij lijkt misschien een beetje oppervlakkig, maar dat is echt niet zo. Het is gewoon een houding. Ik weet niet. Ik heb gewoon het gevoel dat hij niet echt bereid is om iets op te offeren voor een kind. Ik merkte ook al dat hij helemaal geen zin had om te verhuizen. Dat was omdat ik hem ermee overviel. Dat moet je bij Lucas echt niet doen, want die moet naar dingen toegroeien. We hadden gewoon altijd hetzelfde idee over hoe we dat wilden met een kindje. En Lucas staat er gewoon heel anders in. Het hoeft geen bezwaar te zijn. In praktijk zijn wij toch degene die alles beslissen. Ja, en dat hoorde ik. Dat is niet erg. Dat is geen geheim. Nou, ik wil zelf graag ook wel dingen bepalen. Zoals wat? Zoals dat een kind van mij best een keer een computerspelletje mag doen. En niet de hele dag hoeft te kleien of te plakken zoals jij dat wil. Nou ja, jij wilt toch ook de creativiteit van ons kind stimuleren? Natuurlijk. Boukje, heb jij wel eens een keer een spelletje gedaan op je computer of op je telefoon? Nee. Nee, dan weet je ook helemaal niet waar ik het over heb. Tegenwoordig zijn er echt waanzinnige creatieve computerspelletjes. Nou, waarom laat je Boukje dan niet een van die waanzinnige creatieve spelletjes zien? Omdat Lucas daar geen zin in heeft. Omdat ik namelijk toch al haar reactie weet. Jij hebt dingen in je hoofd en jij bent er niet meer van af te brengen. Nou, ik ben heel flexibel. Oh, vandaar dat wij even een nieuw huis moeten kopen? Ja, nou ja, ik heb mijn voorwaarden ja voordat ik een kind met jullie op de wereld ga zetten. En ik heb ook zo mijn voorwaarden. Nou, spreekt die dan uit? Dat heb ik geprobeerd, maar jij hoort alleen maar wat je wil horen. Dat weet je niet, Luc. Sorry, maar is het altijd jullie doorgedrongen dat het ook mijn kind wordt? Ja, natuurlijk. Daarom doe ik toch ook mijn best om jou te leren kennen? Alles om mij uit te checken, bedoel je? Luc, zo moet je dat niet zien. Ik moet helemaal niks. Ik vind jou een star onaangenaam mens. Doe jij maar lekker je best.